Ik had het net nog zo gezegd. Dat had ze niet gezegd. Dat ik in de wereld voor en ik de haag spelen. Dat is natuurlijk Los op je winter met zo'n slumvukker komen. Schoppen naar de Europa. Sorry. Wat is dat? Hallo. Verlaat me Verlaat ze maar weer uit. Schoppen naar de Europa. Ik ga niet gezegd dat ik in de wereld voor en in de haag spelen. Ik denk dat ze vulgair wordt. Links weer, dat is altijd een probleem. Dat is niet het ding. De materialen zijn de sok. Wat de denken erom bij. Wat is waar? Niks niet tot twee woordjes. Voor wie is het alleen voor in de koude chimie. Als je het voor eens doen. Hallo, dit is nog voor de gratis tas de koffie en de laatste puntjes. Ja, ik sla die bloedjes in de rug, wat doet Pieke Beelski? Dat maakt het zelf hoor. Hallo, ziet die gratis profieltuurten al vergeven? Kom, die jaar die nog met een haaf 12. Wat maak je een havenhurkenoot? Dat is toch goed dat we steeds verteren 2 keer? Wat verdomme je dom? Ik ben blij dat ik mijn eigen gratis profieltassen heb genomen. Het is lekker goed, en vuil hier. Oh, Sharon, wat zijn dat zijn chicleesjes. Is het voor meneer te veilig? Dan wordt het niet zo op beeld goed vinden. Nee, dat die glazen toch? Het is gratis en voor niks en voor minder. Dat is geen gratis en voor niks en voor minder, maar dat is geen klauwen. Zit maar Sharon, wat is het heel prachtig geworden aan? Ja, normaal strings, men, tot weer van nu 16 maal echt goed. En dat ook nog allemaal gratis en voor niks, En voor wat zo eerder van u zich meemaken gekomen. Dat kost er nog iets goed niet, hè? Is het zeker weer alleen voor de dikkeur, hè? En eerder van u zit er weer niet in. Dat servies dan, dat is door in een eigen pak, met zijn eigen handzalige nagedachten zelf gemaakt. En dat zou iedereen maar gekomen. Hey. En dat steert ik nu in het museum. Dat servies van pa, dat nu op toe in de besteed van cultuur. Wat maakt u bang? Jezus, wat een cultuur. Dan moest ik ja extra meubelen, dus hoop dat we het niet hoeven mee te maken. Maar dat is het niet. De geest moet toch niet zeggen tot een bondenmerk cultuur maken. Niet alleen dat ook te merken. Pap familie zou in het bestaan, jullie. Ach, Charles, is dit ook zo'n choukleesje? Oh, dit is een vuilschoen, dat. Pap, geen hoeven zal het vast niet erg vinden als ik een paar vriendjes gesmeerd heb, maar... Die zit die glazen terug. Zeg, jong, ik ben een langvinger. Ja, met die profieltuut, die moet nog lang, die moet nog aan school. Zeg, wat doen ze? Ik zeg zo verdedigend. Nee, jongen. En dan blijft je kunstjes op. Wat jij? Zullen we dat echt samen? Zo verdedigend, joh. Nee, jongen. Die tuur komt vol en de steden hebben ze natuurlijk nog een steeds cultuurstad 2018 en dat hebben we scheren nu wat ze daar van vertellen. Cultuurstad 2018. Ik wil kotspraak. Maastricht cultuurstad. Weet je wat dat is? Zij doen de testcontrole. Ja. En weet je dat dan weer allemaal betalen? Ik zag de namen. En wat kost dat? Klauwen van geld. En wat heet je in de restaurant? Geen clue. Nog steeds niet haat. Dat betekent die kleuren van pap, die graag hij in een profieltuur. Die graag? Het zinneboeken op de vriendtop. Leuk in een WK.
Oh. En stieg op zonneburger stoel. Dat is goed. Ja, een zus die hij liever. Toch beginnen te fikken aan de handicap, hè? Zus, Zeg, het is al 100 jaar ja. tijd. Godverdomme. Nee, Sjaak. Dan heb ze kans niet. En de herkomstwaardescultuur. Ah, de herkomstwaardescultuur, 10.000 maatregelen op friedhof. Ja. Ja, boven de miljoen, met 20.000 maatregelen op friedhof. Zus is cultuur. Anderen hebben 30.000 maatregelen op friedhof. Is cultuur. Carnaval met 40.000 maatregelen op friedhof. Dat is cultuur. Ja. Is dat toch? Ja. Dat gaat niet door, dat moet, dan gaat de hele geestelijke cultuur horen. Nee, Sjaak. Te veel. Als deze bij ons gaan weten, is het goed bij. Ja, ik neem het niet goed natuurlijk. Ik, wat dat betreft, ik val cultuur. Ja, dat zit in breed, hè? Want van hier zo bij de straat, hè? En iets zo die vermeuren, hè? Dan soigneren ze niet, hè? Ik ga met mijn goede kleren aan. En dan wanneer ik heen naar toch, ging je dat. En dan denk ik bij mijn eigen dingen met dat proberen destijds met onze Limburgse cultuur. Dat was Limburgse cultuur. Ja. En dan loop ik door de struisjes met die prachtige instelling. En dan vul de historie tot diep in een brengen. En dan krijg ik een hart hier. En dan denk ik, wat een cultuur, tot ik dan nooit herinner. En alleen daar is het niet, tot besteed cultuur staan. Want dan wil ik zien, dan wil ik zien. Dan wil ik zien. Tot in 2008 ik geen weer zal storen en goed genoegen op.